Hallo, mijn naam is Colin Plett en ik ga je vandaag een pot van mijn geschichte vertellen. Ik zie hier abgewassen in Geweest. Ik zie hier een Forma, onze Form, wat onze familie heeft daaraan. En het zijn nu even 3 jaar terug als mijn vader starf. Ik ga een beetje van die tijd vertellen, wat Gott deed voor ons door die tijd. En zo, hij wordt immer nog krank en we im hospital ben en hij starf. En dat we alles topen in een hoopningsloze tijd. En dat we Gott stopnemen in jouw vrede, in jouw de kracht wat dat veel. En zo, ik en mijn vader, we zijn allemaal nieuw was, we hebben veel te geschaft en hebben veel goede tijd gehad. Die 19 jaar dan, zij starf. En vandaar weer, als hij zwaar heeft, van dit moment weer, dat we interessant wat voor vrede krijgen. Dat we zo'n vrede waar ik niet in weer kan zeggen, wat duipt hij weer en waar zou hij en mij real weer. En dat we zo'n vrede weer, ja, en ook die vele weer van hem en nu verliezen, maar dat we zo'n vrede wat mij blust, dat we van Gott mij noemt en mij droeg en mij weer noemt in de dingen wat mij veel doet. Hij geeft mij de kracht wat ik veel doet, met de vrede wat hij mij geeft. En dat zijn dingen waar ik niet wil kunnen erklären wil, zelf, maar dat we bijzondere weg wat hij mij noemt en mij weer droeg. En niet plus dat, ik had den zin van mijn vader. Mijn vader die zin aan onze ganze familie. En dat we niet door dat hij gestorven werd, dat gewoon zich kwam van dat, dat we op dat rekenen gedaan, maar dat we een zin wat hij ons met heeft als familie, wat er nu te zijn is, wat van onderscheid dat je maakt heeft, dat hij ons in geeft. En de onderscheid wat je maakt heeft, en we een scheiding kunnen maken en in de wedstrijd hard voor de dingen weer te dragen als dat veelt. Ik zie weer alles zien en zo me traf dat zo te zeggen de vorm weer dragen en weer aan. En ik zie je ziet je was en die tijd in het schaffen wat ik ga doen, maar wat mij zo wichtig is de vrede wat Gott mij heeft. Zoals hij mij droeg met de vrede en dat het een vrede weer wat ik niet erklären kon en niet bestaat den zin van mijn vader wat hij geeft. En waar ik veilig kan van de entscheidungen weer te maken, dat physics is van de entscheidungen al en mij gemaakt worden op een bijzondere weg wegen die al weer, niet wegen ik moest me dat leren en al die dingen. En dat is niet dat ik niet veel aan moet, dat is niet dat ik niet geaardigste entscheidungen gemaakt, maar dus Gott den zin van mijn vader geven duid en dat met de vrede en de vrijheid helpt. En de onderscheid wat dat moet, niet plus nodig wat mijn vader was, je was verder met zijn hospital weer. De wandel met Gott wordt van grote onderscheid dat moet. En waar ik de kracht had om dingen weer brengen in mezelf, voor mijn eigen dingen en ook voor de dingen wat er allemaal mij veelde. Dat zijn dingen die ik niet weer waar dat schaft en waar dat alles, maar ik weet zoveel. Eén zijn met Gott en één zijn wandel. En de vrede en de vrijheid wat hij brengen duid en geven duid, dat is mij als wat ik kan erklären. En de zin wat mijn vader heeft, dat is niet een zin wat nu ergens anders is als van ergens een andere vader zien kan uitzien. Dat is een zin wat ieder vader kan geven. Dat is een biblische ding wat ieder vader zal doen. Ik kan niet zeggen wat voor grote onderscheid dat moet voor ons in de familie, dat we den zin hebben. En van manchmal een ding als ik zo vader van de beetje sport rijden, maar ik terugkijk en ik zeg heute dat ik mijn vader zijn zin met je krijgen. En ik zie van doorkomen, wat hier komen. En wat van onderscheid dat moet tussen den zin en de vrede en de wandel met Gott. En zo in de laatste 3 jaar terugkijk, waar de dingen zijn weergekomen. Dat is geen weg dat ik met mijn eigen kracht, met mijn eigen weer wil kunnen erklären waar het heeft geschaft. En veel van die dingen die zijn dus door wenn Gott mir die geeft heeft en onze familie die geeft heeft. Dat is duidelijk als plus ons weten van Gott, dat we weten Gott is vrede, maar dat is niet plus dat. De vrede weer en mij, de kracht weer en mij, en dat we in de werkelijkheid en mij door de Heilige Geest. En zo wanneer ik die bekijken wat dat kan passeren, ik dat kan ganz moedloos en hoopningsloos worden en ohne kracht en vrede zijn in het leven, we Gott neerstopt en
dat wieder drauf reden, mir geben, dat wat mir fehlt in Maya. Nicht bloß wat mir fehlt, hij geeft mir Maya, wat mir fehlt. En zo ik sehr dankbaar te God voor al die dingen wat hij gegeven heeft en gedaan heeft. En zoals hij ons gedragen heeft in die oorlog.